Kening van de Graide, onder die naam zullen verschillende partijen geerwerken. Ze hebben de hand in elkaar slaan om de stand van de Graidevogel te verbeteren en op peil te houden. Het Natuurmuseum is een van de partijen die het meedocht. In het voorjaar 2013, volgend jaar, dus hebben we een tentoonstelling waar de grutto centraal staat. En daarin willen we proberen om het publiek te laten doordringen van de zorg om de weidevogelstand. Het project is vanmiddag op het provinciehuis presenteren. De skriers die het symbolisch centraal, omdat dat de meest bedriege graidevogel is. De presentatie begon dan ik met een muziekstuk, hoor de skriers. En zo willen de initiatiefnemers ik in de toekomst met muziekstukken en verlichting het teloorgaan van de graidevogels onder de aandacht brengen bij het grote publiek. Het gaat erom dat je daarin eerst maar eens een gevoel maakt onwakker van hoe belangrijk vinden we dit. Als nou heel Friesland zegt, ja, dat is eigenlijk ontzettend flauwekul. Nou, dan weten we naar de eerste fase dat we stappen moeten. Maar als de mensen zeggen, ja, maar het belang is toch ook groot, dan maar we zien dat we de volgende fase in kennen om langzamerhand dan ook verhoringen teweeg te brengen. Ja, wat mag voedsel kosten? Een liter melk voor een prijs die 30 jaar geleden hoger was. Dus dat is in feite te gek voor woorden dat we zo goedkoop soms aan ons eten komen, aan wat de natuur voortbrengt. Maar dat gaat wel ten koste van iets. En die omslag, denk ik, die kunnen we heel goed in het museum brengen, omdat wij een hele directe band met de bezoekers en het gewone publiek hebben. De skriers krieten in Itzegeer, dacht ik maar aan de geerwerking. Ze hebben al hier een graidevogelgebieden, dat de vogels goed libje en brieren kennen. Nevens hadden we het heeg tijd dat de verschillende partijen geerwerkje. Als die 2015 gaat melkwoorden maar al en dan kan het gebeuren dat er allemaal nog verder intensiveert. En dat de skriers naar verder reizen. En we zien dit als we grijpen dit moment gewoon van 2015 maar iets anders te komen om te zwaren dat de graidevogels toch weer behouden blijven of zelfs vooruit gaan kunnen. Het project Kening van de Graide zal voor eerst 4 worden.